Havengemeentes Borselen, Vlissingen en Terneuzen krijgen flink bedrag uit de regio-dealpot. 80 miljoen voor onder meer leefbaarheid en bereikbaarheid. En verder in deze Zeeland nu. Inzamelingsactie na diefstal. Een podcast over mysterieuze diefstal. Goedenavond. 80 miljoen euro naar de havengemeentes Borselen, Terneuzen en Vlissingen. Dat is vanmiddag in het stadhuis in Terneuzen beklonken met een handtekening onder de derde zogenoemde regio-deal. Het geld, waarvan 30 miljoen uit Den Haag komt, moet zorgen voor een betere leefbaarheid, voor het aantrekken van talent en ook voor een betere bereikbaarheid. Sinds 2018 deelt Den Haag zakken geld uit aan regio's waar financiën nodig zijn om zaken op orde te krijgen of te ontwikkelen. Zeeuws-Vlaanderen kreeg bijvoorbeeld in 2020 een financiële injectie voor allerlei projecten op het gebied van werk, welzijn, onderwijs en voorzieningen. Maar elk jaar is het weer vechten met andere provincies om de zogenoemde regio-deals. Nu ligt er een pakket van 80 miljoen aan investeringen klaar, waarvan 30 miljoen uit Den Haag. Dat geld is voor het North Sea Port District, wat van Vlissingen en Borselen tot aan Terneuzen en Gent loopt. En in Terneuzen daar staat verslaggever Pim van den Bergen. Pim, een groot bedrag dus, 80 miljoen. 30 miljoen daarvan komt van het Rijk. Waar komt de rest vandaan? Ja, die 30 miljoen van het Rijk is een soort aanjaagpot voor overige investeerders. Nou, dat zijn dan de provincie, de gemeentes, hier zo, Borselen, Vlissingen en Terneuzen. En natuurlijk het bedrijfsleven. En nu gaat het geld dus naar het North Sea Port District, waar de 3 Zeeuwse havengemeentes in liggen. Waarom is er voor deze regio gekozen? Ja, wie die vraag het beste kan beantwoorden is verantwoordelijk gedeputeerde Johannes de Bat. En toen ik hem vanmiddag deze vraag stelde, gaf hij het volgende antwoord. Ja, omdat we moeten kiezen, want je kunt weer niet voor heel Zeeland kiezen, dan zijn de opgaven ook weer veel te groot. Maar vooral ook omdat dit gebied een aantal hele specifieke opgaven kent. Als je naar bepaalde lijstjes kijkt, springt dit gebied eruit en daarom is voor dit gebied gekozen. Er zijn 3 overkoepelende thema's, zeg maar. Wat zijn die? Nou, allereerst gaat het om de bereikbaarheid van voorzieningen. Hoe kom je op het juiste moment op de juiste plek? Iets waar we als provincie Zeeland al mee bezig zijn. Maar juist in dit gebied is daar extra aandacht voor nodig. We hebben ook aandacht voor alles wat met cultuur te maken heeft. Hoe kunnen we zorgen dat met grensoverschrijdende samenwerking ook die culturele sector een boost krijgt in dit gebied. En het laatste is de onderwijs- en kennisinfrastructuur versterken. We hebben in andere delen van Zeeland al bijvoorbeeld de kenniswerf. Die kunnen we echt oppakken. We kunnen op deze manier ook proberen aan de Terneuzense kant dat onderdeel te versterken. Ja, 3 hoofdthema's dus. Ik zal 2 voorbeelden proberen concreet te maken. Er komen 3 zogenaamde koppelingsgebieden. Dat zijn natuurgebieden tussen industrie, haven en woongebieden om te recreëren en te sporten. En er komt een snelbusverbinding tussen Gent en Terneuzen in een proeftijd van 1 jaar. Pim van den Bergen, dankjewel. De vrouw die onder invloed van drugs een ernstig ongeluk zou hebben veroorzaakt bij Vrouwenpolder zit nog vast. Het gaat om een 22-jarige vrouw uit Duitsland. Bij het ongeluk gisteren raakten 2 mensen zwaar gewond. Ze zaten bij de vrouw in de auto. Het ongeluk gebeurde op de Oost-Westweg tussen Vrouwenpolder en de Banjaard. De vrouw raakte de macht over het stuur kwijt, waarna ze frontaal op een tegemoetkomende auto botste. En bij die tweede auto raakte niemand gewond. Er is een inzamelingsactie gestart voor het Gdynia Oorlogsmuseum in Axel. Vorige week werd namelijk een tas van een van de vrijwilligers gestolen met daarin de opbrengst van de nachtelijke belevingstocht. Een evenement dat de route van de Poolse bevrijders van Axel volgde. Het doel van de inzamelingsactie is €1000, zegt de initiatiefnemer van de inzameling. Ja, dat is absoluut veel. En dan zeker op de manier hoe dit zo van hun afgenomen is, dat doet denk ik dubbel zeer. Dat kunnen jullie als stichting Wings to Victory heel goed voorstellen. Ja, dat klopt. Ik bedoel, je moet elke cent moet je gewoon omdraaien. En dat is gewoon zo. Dus dat is zeker een grote domper voor hen. Inmiddels is er al bijna €200 opgehaald en de inzamelingsactie loopt nog tot 31 oktober. Kitefoiler Anneloes Lammerts uit Schuddebeurs heeft zich zo goed als zeker geplaatst voor de Olympische Spelen in Parijs volgend jaar. Ze won dit weekend een zilveren medaille bij de EK Formula Kites in het Zuid-Engelse Portsmouth.
En werd eerder ook al 6e bij het WK in Scheveningen, waarmee ze dus haar plaats zeker stelde, zoals het er nu naar uitziet. 3 Zeeuwse stranden hebben opnieuw een groene strandwimpel gekregen. Te weten het Verklikkerstrand op Schouwen-Duiveland, strand Oranjezon bij Veren en het strand bij Neeltje Jans. De groene wimpel bestaat pas 3 jaar en is een aanvulling op de blauwe vlag, die internationaal algemeen bekend is. De blauwe vlag is heel erg gericht op een schoon strand, dus eigenlijk een helemaal leeg badstrand. En de groene strandwimpel is gericht op een levend natuurlijk strand. En het wordt ook met elkaar gecombineerd dat je een schoon natuurlijk strand hebt. Dus een strand voor iedereen, ook voor de natuur. En hoe doen ze dat? Ja, ze zoeken elkaar op met ondersteuning. Er wordt samengekeken van hoe kunnen we de schoonmaak aanpassen dat het niet meer mechanisch hoeft. Zoveel mogelijk natuurlijk materiaal laten liggen. Een stuk voorlichting zit erbij. Een stukje hoe ga je om met rijden op het strand. En een hele belangrijke is het beschermen van de dieren zelf en van de duinen. Dat klopt. Ja, voor de 3e keer mogen wij de groene wimpel in ontvangst nemen. En dat is gewoon een hartstikke mooie aanvulling op alle verschillende soorten stranden die we hebben op Schouwen-Duiven. En wat levert dat bij jullie op? Het strand bij de Verklikkerplaat, daar kan je heel mooi zien hoe duinen zich gaan ontwikkelen. En ook de bontbekplevier die ook bij ons op het strand op de Verklikker in ruime mate aanwezig is. Met name bij het maken en bouwen van nestjes en de broedsels die daaruit komen. Vandaag, precies 25 jaar geleden, werd op klaarlichte dag een duur schilderij van Mondriaan gestolen uit het Zeeuws Museum in Middelburg. En Zeeland stond op zijn kop, want hoe kon dit nou gebeuren? En wie waren de daders? En is het schilderij ooit nog boven water gekomen? Ik praat erover met verslaggeefster collega Mercy Kamermans. Mercy, ja, hoe kwam de diefstal destijds aan het licht? Want dat was ook al apart, hè? Ja, de medewerker die zijn dagelijkse rondje deed door het museum, een controlerondje om te kijken of alles nog goed was, die zag opeens alleen nog maar een lijst hangen zonder doek erin. Dus die dacht eerst nog even, nou, misschien wordt er iets gerestaureerd en weet ik het niet, maar dat was niet zo. Dus de politie werd meteen ingeschakeld. Het was natuurlijk wel even paniek, zo'n duur schilderij. En toen moest de politie dus op zoek naar de daders en het schilderij. En dat was best wel lastig in een tijd dat je nog geen mobiele telefoons had en geen camera's in het museum. Dus dat was echt ouderwets speurwerk. Ze hebben heel veel mensen achterhaald die bewuste dag in het museum waren geweest. En die zeiden allemaal wel, ja, we hebben wel een bijzonder stel gezien in het museum. En dat waren een jonge man en een vrouw in een lange regenjas, terwijl het die dag hartstikke mooi weer was. En ja, dat is eigenlijk het begin van het spoor naar de daders. En ik heb er ook over gesproken met Frans Bos, die was destijds chef van de recherche. Voor mij was dat toen een heel bijzonder onderzoek. En dan ga je erover nadenken natuurlijk. En dan komen er toch een aantal dingen bovendrijven en zeggen van nou, dat is toch wel een schitterend onderzoek geweest. Omdat het volgens zeggen een zeer kostbaar schilderij was. Die belangrijk was voor Zeeland, om het maar even zo te zeggen. De verontwaardiging over de diefstal op klaarlichte dag van de boom van Piet Mondriaan uit het Zeeuws Museum is groot destijds. Dat hoort natuurlijk zo aan de muur te zitten, dat als het eraf gepakt wordt, dat er een alarm over gaat. En u ziet, als het dan zo'n klein haakje in dat gebouw hangt, want ik zag het op televisie, dan zei ik, dat kan toch niet. Zulke dure stukken, die kun je toch zomaar niet aan een haakje aan de muur hangen. Na 2 maanden weet de politie de zaak op te lossen. De daders blijken een moeder en een zoon uit Limburg te zijn, die uit waren op losgeld voor het schilderij. Ze krijgen 1,5 jaar cel. Ook het schilderij wordt nagenoeg ongeschonden teruggevonden. Een succesverhaal voor Frans en zijn team. Ja, elke zaak die opgelost wordt, is eigenlijk een succes. Kijk, ik los liever een moordzaak op als een zaak van de schilderij. Ik bedoel, het was eigenlijk gewoon een ordinaire diefstal. Maar alleen de dingen die er omheen speelden en die erbij om de hoek kwamen kijken, dat was voor ons leuk natuurlijk. Frans Bos die loste liever een moord op. Hij had het over allerlei zaken die er omheen speelden. Want wat speelde er allemaal omheen? Ja, want ook al was het dan een ordinaire diefstal, het was toch wel spannend allemaal. Want de daders die vroegen dus losgeld in Duitse marken. En dat corresponderen tussen de politie en die daders, dat ging ook allemaal heel apart via advertenties in de krant. Onder meer ook nog een seksadvertentie in de Telegraaf. Hier zoekt jongen, zie ik. Ja. En dat was dus een soort codetaal voor iets anders. Er werden ook telefoons afgetapt. Er werd in de vuilniszakken gezocht van de vermoedelijke daders. Er is echt van alles uit de kast getrokken om die daders en het schilderij terug te vinden. Ja, het is echt inderdaad een heel intrigerend verhaal. Mensen die het hele verhaal willen horen, waar kunnen ze terecht? Nou, op onze website omroepzeeland.nl/podcast
is nu de hele podcast te beluisteren. Elke dag wordt er een aflevering bijgezet. Ook op de gewone podcastkanalen is het te beluisteren. De Verdwenen Mondriaan, zo heet het. En ook de Zeeuwse Kamer, ons radioprogramma om 12:30 elke dag. Daarop is het ook te horen. En vandaag is de eerste aflevering ook al uitgezonden. Mercy Kamermans, dank je wel. Ja, de dag begon bewolkt, een verzameling van maar langzaamaan verdwijnende stapel- en sluierwolken. En af en toe kwam de zon er doorheen. Maar voor de rest was de temperatuur nog eigenlijk best aangenaam, 20 tot 21 graden. En de komende dagen die blijven een beetje hetzelfde, dit halfbewolkte weer. De temperatuur die, blijft een beetje net op of net boven de 20 graden. Maar goed, je hoeft in ieder geval niet meer naar Lapland om het noorderlicht te zien. En de komende weken maak je kans om dit kleurrijke fenomeen vanuit Zeeland te spotten. En dat heeft allemaal te maken met de activiteit van de zon. Er is trouwens een Belgische site waar je op kunt kijken als je van tevoren wil kijken of dat noorderlicht inderdaad die avond of die nacht te zien is. En dat is www.pollicht.be. En lees over het noorderlicht meer op onze eigen site en app. En daar ook meer natuurlijk nieuws uit Zeeland. En voor nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.